Buschauffeurs en bushouders van verschillende routes die hebben vandaag een korte prikactie gevoerd op de hoek van de Dr. Sophie Redmondstraat en de Ladesma-straat. Voor een kwartier werd het verkeer afgesloten en hebben dan de mensen vervolgens hun misnoegen geuit aan de media. Het gaat erom dat de benzineprijzen moordend zijn, want met de stijging van de koers, de benzineprijzen zijn ook alle andere prijzen gestegen, waardoor deze heren het heel erg moeilijk hebben. Zij deden hun beklag als volgt. Want sa na bus sa kare het is niet inomani. Had ik direct in kinking, anders inomag ring. En one bus maand ik kost $130. Het kan toch niet? Je moet het direct, maar achterstandsgeld van 1,5 jaar hebben we nog niet gekregen. Het tarief is nog niet hoog, maar je moet die maanden direct verwisselen. Dat kan toch niet? We komen niet uit met dat geld. En er zijn zoveel problemen voor de bushouders. Die straat bij Van Hogerizet is helemaal kapot. Er zijn grote gaten, er wordt niks gedaan. Vandaag zijn er hoeveel services dicht. We weten niet of de morgen de prijs nog hoog gaat. En zo kunnen we niet doorgaan. Ja, meneer Willy, actual actie aandacht kusuma. Meneer Ganesh, isabita a problema dis anonu a problema dis dep meneer Ganesh. Adesso tak meneer Ganesh tak di mate de ukore ukoshita ki de mai tap ala de pump station de ukosi meneer taka oli okreng waloftu. Wore daar ook op het tarief op benzine die laatst 50 SR na 50 SR is voor u. En we blijven het hard hanteren van een tarief van 6,50. Het is niet haalbaar, de Van Toegerenstraat. No. We leven in een democratisch land toch, commandant? Nee toch, u had ook geprotesteerd toch? Ja? Abedeso bataki ube bigire pam a oli bekring yeshida no meneer Ganesh las ubigire baka frukum manteng ushi taki a oli bigiste a oli doro 15 kolu di adoro 50 kolu meka wagipsa Meneer Ganesh, is het dat? Bus maar ook weer riekba. Van de worden staat dat we broken unomare. Waliter olie de 50 geloof komen helemaal uit. De regering heeft gezegd we moeten rijden. Die sabite onbegrijp. Die maar ook water voor moet komen. Die sabite deels ammonie pai. Afvoer de chauffeur kismoni. Afvoer de chauffeur nog kismoni. Meneer Ganesh, nu nog maar doen niks. If nu de chauffeur tak de man komt uit. Aben sino kondiri. Je ziet dat meneer Ganesh. Dan uno actie aandacht naar laten we een actie aandacht naar overheid. Dat het is niet meer rendabel voor ons. Die hebben dat meneer Ganesh. Want baan die doen dat meneer Ganesh naar 2500 SRD. Dat in bij 60 baan die. Want wat transmeroni walitas meroni naar 180 SRD. Dat we rijden op een tarief voor 6,50. Dat arakeren op het tegen uno. Dat uno moest wachten. We moesten rijden. Toen we eten. Dan de maar oluku vanaf.
Maar meneer Ganesh, u ziet het zelf. U ziet het zelf. Voilà, meneer Ganesh. Regering moet doen zo snel mogelijk. Meneer Rotto zo doet dat meneer Ganesh. Ik wil slechts dit zeggen. Voor Bondieri, wij zijn met Kipkopje, die zijn geworden. Ga maar door. Wat gebeurt er met groenten? Tobrokon, 20% toen, nu, 80 hectare, 80 hectare maar. Dit is nog, olie wordt hier, maar dat tarief blijft hetzelfde. De overheid dient aan alle ambtenaren uitkering, vast uitkering geven, carrières van die 100 tot ik weet hoeveel. Wij als bezetter, daglooners, waar blijft onze tegemoetkoming? Het blijft weg toch, want ik moet de prijzen die de mensen van de overheid betalen, de prijzen moet ik ook betalen. Maar waarom denk je dat het olie gaat duurder? Dat wil zeggen, mijn verdiensten worden minder. En dat kunnen we niet meer, we willen zo spoedig mogelijk dat er tariefaanpassing komt, want zo kunnen we niet meer doorgaan. Het werkt niet meer voor ons, het werkt niet meer. Begrijpt u? Er zijn nog meer andere mensen. Meneer Ganesh, is dat samen met hier, meneer? Is dat samen met hier, meneer? Samen met hier, meneer. Maar grote aandelen in de country, als een nego, met mij voor IT-market, de one big zakka, dat is alles. Met de worry die is aan die ziek bij de Bugado. Meneer Ganesh, de mij op een prijs in de winkel. EBS op een prijs. Die lessen allemaal op een prijs. Normaal niet op controleur de man. Zolang we dus maar we takken van chiffer ook. Alla soort man de massa is een koud op meneer Ganesh. Met de man kuno money, met de man uno mamoro meneer Ganesh. Uno mamoro, uno mamoro. Uno mamoro. Meneer Ganesh, sedang situasi Saudi presiden atau parade presiden ada kita tahu suasana itu sektor tentu ini sini oleh presiden tangkere do ala kamu biar kita tahu Arreferemos abrir de mamdoa sangue de mamãe. Sai. Aquela questão. Ela pensa que eu de macht van dat hoe die op de sector, want het kan niet meer. En samen want dat op een volk om schillen dat na druk arresteren, zo want dadelijk. Dus maar dat maar bij hem wat er komt te calculatie binnen de bus aan de straat staatsroute, door de binnenstaatsroute. Die calculatie dat wat ik gehoord heb, even zien zal boven voor het 10. En als staatsroute op een boven voor het 10 SRD, dat want dat je bij de routes ouder meer dan 50 SRD. Dus als je die zou even die jaar meneer Ganesh, en dan die uno bus houder want. Dan ook voor die passagier. Want nu is die 650 aanzwaar voor bepaalde mensen. Dan als het, dat stel die wordt aan de BL nu 57 of 50 SRD wordt. Het is helemaal niet betaalbaar. Dat praten we over onze studenten. Hoe gaan die studenten het doen? Als je een gezin hebt waar je per dag 4 kinderen naar school moet sturen, meneer Ganesh, dan moet je per dag, je als ouder, mens 150 SRD hebben om jouw kinderen naar school te sturen. Voor heen en terug kom je bijna op 200 tot 250 SRD, meneer Ganesh.
En het is helemaal irritabel. Op band kost nu 2400 SRD. Bij 2500 SRD. En als benzine weer stijgt, dat wil zeggen dat alles aan ons stijgt. Op band die dat door minstens 3000 SRD. Maar waar komen we met dat geld? Dus we hebben u gebeld voor de projectactie voor het 10 minuten op een kwartiertje. Met de overheid ziet dat die jongens kunnen het niet meer aan. We worden aan onze lot overgelaten, meneer Ganesh. Ik zeg het elke dag. Een buschauffeur, een bushouder, nou een belangrijk lidmaat in de samenleving. En first en rij, meneer Ganesh, je ziet van afvallen en de dupe daarvan. Dan vind ik, kom met een goede oplossing. Grote man klagen, de man vindt money. Toch meneer Ganesh? Dus ik klagen, de man vindt de money. Dat ik klagen, de man vindt de money. Meneer Ganesh, welke prijs is steek die na day? Bankkoers ik kring, walo zo sani ik kring, meneer Ganesh. Niemand gaat controleren. Dat binnen one day, dat alle descendants wordt op een betaalbare prijs. Maar de busman actie voor een verhoging. De adjes tak na chief Tibri, takanga de man tak ai een verhoging. We zijn ook mensen, meneer Ganesh, positief ik barrière bus. Ik kan bij een papa is chagi juk ching ete. Nu dit is actie pa tak pa. Kunt u op papa is van mijn kopen wanneer u naar huis komt. Je want bij een papa is die ching. Maar meneer Ganesh ik barrière dat je hoort 200 SRD. Dat je gaat snap bij een papa is voor bijna 100 SRD. Dan ga je met de 100 dat in de bijbrede in de bijmerkie ete. Dan je lukt dat apching is je lekker. Mi panel lukt mi booma apching. No sapsa en mi show. Want you know, go bij een papa is bijna 100 SRD, go 100 SRD naar ons. Maar de man aan de ching, en die bigi wagi, ko hier meneer Ganesh, aruta sa weer pat van Nika meneer Ganesh. Uno de no sap, postro mishi die swagi lijst in een kondre naar Sirina. We worden de hele dag aan de kant gezet door verschillende voertuigen met Sirina. Het zijn Rocco's, het zijn Figo's, het zijn kleine personenauto. Nooit meer besap de wagi dat naar Sirina. Plus alleen een dag op een dag. Het kan niet meneer Ganesh. We zijn ook mensen toch meneer Ganesh. Dus met alle kennis en meneer met de man ook een alternatief nu voor de busman. Kijk en meneer Ganesh, wat ik ook wilde zeggen toch meneer Ganesh. Nu is het zo dat die bussen worden gecontroleerd door TCT. De man ik wil check je panty. Als je pant wins grep de tapa banti, toch de mij tegen dat impura banti. En dat ramata kengba. En we zien zo les man dat upgrade, op in abamoni sa fasa kunda imboska moni de bij een trabanti. Bij je fen amoni, fen we afterstalig subsidie voor de kering. Hoe lang uno makki zet amoni etan die valiwe. Hoe komen we daar, meneer Ganesh? Dus meneer Ganesh, ik ga u eerlijk zeggen, de bus, mi effect die de busman, ik ben ook een bushouder, mi effect die de buschauffeur, de buschauffeur, meneer is de olanga, hij is bis amoni deel nog bis amoni sa epsa, de man tak, die meneer die de man tak het mi kan ko ifo mi kong, de man tak die de man no are moro, so mi de man tak no hero urei, wat afolo kop, e punore wobi a elektricité a kans, donc we hebben dat alles beter goed aan reden.